Nee. Ik mis niet het voetbal zelf. Ja, dat heeft te maken, denk ik, dat ik mijn knieën niet helemaal in orde zijn. Wat je wel mist, en wat je ook vaak hoort van andere voetballers, is dat je de kleedkamer mist. Je bent wel in het voetbal actief gebleven. Is het Spakenburg? Waarom zien we John de Wolf niet in de Eredivisie bij een club? Nou, omdat ik eigenlijk niet die ambitie heb om hoofdtrainer te zijn. En door trainen van een amateurclub, met alle respect, hè, dat is in de avond trainen. En daaromheen heb ik een aantal mooie dingen eromheen die ik overdag doe. En dat maakt mij een plezierig persoon. Maar het jeukt niet, Feyenoord. Ja, dat blijft altijd jeuken. Feyenoord blijft altijd jeuken. En ik had net bij Spakenburg getekend en toen had ik de kans om eventueel bij Feyenoord het onder 19 team eventueel te gaan trainen. Maar ja, toen had ik net hier een akkoord gegeven. Ik heb een heel plezierig gesprek gehad met Martin Vergeel. En ik moet zeggen dat heeft mij heel goed gedaan als persoon. Omdat ik daar altijd wel dacht van, Jezus Mina. Ze mogen ook wel eens een keertje bij mij terechtkomen, maar dat nooit echt naar buiten geroepen heb. En, ja, toen werd ik ineens benaderd door hem en ook door Gudde. En dan heb ik 2 maanden geleden heb ik een bak koffie gedronken. Dus dat was voor mij, dat heeft me wel heel erg goed gedaan, moet ik zeggen. Je doet nog heel veel andere dingen. We zien jou, je zet je in voor de werkzoekende 50-plusser. Ja. Je hebt natuurlijk de Feyenoord supporters in aanloop naar het kampioenschap gevraagd of ze zich vooral wilden gedragen. Ja, het ME-filmpje. Ja. Ja. We zien jou met clinics met kinderen. Je gaat hier bij Spakenburg ook je eigen jeugd... Voetbalschool. Voetbalschool ja. Starten. Wat is dat allemaal bij jou? Dat in jou? Nou ja, dat zijn vooral dingen die ik zelf heel erg leuk vind en mooi vind om te doen. En soms komen er dingen op je pad. Tegen de leuke dingen zeg je ja. John de Wolf die zich inzet voor de samenleving. Ja, van jou bestond altijd wel het beeld van een robuuste verdediger. Met lang haar in de nek. Iemand waar je best wel bang voor was. Is het een met het andere te rijmen? Moet je dat wel eens uitleggen? Nee, dat hoef ik niet uit te leggen. Kijk, een John de Wolf van vroeger in het veld en buiten het veld. Buiten het veld is het nog dezelfde persoon als toen. En in het veld wilde John de Wolf als voetballer winnen ten koste van alles. En dat associëren mensen vaak. Hè. Dus zoals je in het veld was, denken ze ook dat je daar buiten bent. Maar dat was ik niet. Als persoon ben je ook door aan het ontwikkelen. Dan ben je ook afhankelijk wat er voorbij komt. Hè. Ik doe veel dingen voor Fox. Net wat je zegt, ik doe wat voor het ministerie. Ik doe wat voor de gemeente Schiedam-Vlaardingen mijn sluis met stroomopwaarts. Daar sport ik 2 keer mee met werkzoekenden. En zo komen er elke keer mooie projecten voorbij. En dan ligt het aan mij of ik daarmee in zee ga of niet. Dus ja, hier staat op dit moment een gelukkige John de Wolf. Worden er nog tatoeages gezet met John de Wolf tegenwoordig? Nee, dat denk ik niet. Nee, dat is 1 keer gebeurd volgens mij. Maar nee, dat zegt alweer genoeg van... We praten over de jaren, begin jaren 90 en iedereen, of veel mensen spreken nog steeds over het Armstrong bluesje. De John de Wolf blues. Ja. Ik kan je nagaan wat een impact dat gehad heeft. En als je ze nu ziet, dan zeg ik altijd gekscherend, het lijkt net of je naar het testbeeld zit te kijken. Maar ja, in de jaren 90 was dat een absolute hype. Ja, ook ik zie die foto's terug af en toe en dan denk ik, jongen, hoe heb je er ooit mee durven lopen? Als je er nu mee zou lopen, dan... Moet je er volgens mij alleen mee in het zuiden mee lopen met carnaval, dan val je niet op. Nee, maar ja, die tijden zijn geweest. Het was leuk, het was aardig. En dat hebben we daar aardig om gelachen, moet ik zeggen.